Soms is het voor de markt best lastig om te zien van waar houdt CarCollect nou op en waar start Used Car Controller nou eigenlijk. Nou, eigenlijk is het heel eenvoudig uit te leggen. CarCollect pakt alle B2B handelstransacties eigenlijk voor zijn rekening. En wat wij doen is eigenlijk niks anders dan faciliteren dat autodatastromen bij ons dan vervolgens binnenkomen, zodat ze bij ons eigenlijk verder kunnen met het traject waarmee ze de auto particulier gaan verkopen, aan eindverbruikers gaan verkopen. Hoi, ik ben Philippe Geljan en ik ben Key Account Manager bij Go Remarketing Solutions. En ik ben Michel van Hoon. Ik ben medeoprichter van Go Remarketing Solutions. En hier ben ik vandaag in Den Bosch, waar we gevestigd zijn. Go Remarketing Solutions is een bedrijf dat zich richt op het verbeteren van gebruikte autoprocessen binnen autobedrijven, onder andere. En daarbij hebben we een aantal producten. En het belangrijkste waar we het vandaag over gaan hebben is Used Car Controller. Maar daarnaast hebben we ook nog Car Service Plan, een onderhoudsabonnementenplatform. We hebben MarketView, waarmee je de gebruikte automarkt in kaart kan brengen. En we hebben uiteindelijk ook FlexFlow. En dat maakt jouw processen binnen je bedrijf echt super flexibel, inzetbaar en manageable. Go Remarketing Solutions is eigenlijk ontstaan vanuit het adviesbureau wat ik in het verleden had. Wij waren bezig met autobedrijven beter te maken met consultancy en training. Maar we zagen dat heel vaak heel veel processen een repeterend karakter hadden, maar dat ze niet goed vastgelegd werden of niet efficiënt werden afgehandeld. En toen hebben we gedacht, dat gaan we automatiseren. Dus toen zijn we een aantal jaren geleden in het IT-vak gestapt en hebben we feitelijk een platform gebouwd waarbij we mensen dus beter maken in hun vak door ze gewoon tools te geven waarmee ze die hele flow van gebruikte auto's, vanaf het moment dat ze de auto gaan taxeren tot het moment dat die verkocht wordt, dat we dat hele proces feitelijk efficiënter maken en makkelijker maken. Ja, hoe zijn wij tot de samenwerking met CarCollect gekomen? Ik ken Stan Gelok vanuit het verleden. Eigenlijk op hele jonge leeftijd hebben we elkaar dan ontmoet. En vervolgens hebben we allebei dezelfde opleiding gedaan in Driebergen. Dus de IVA Driebergen hebben we samen gedaan. Daar kwamen we elkaar weer tegen. En daar kwam ook Lef van der Eng om de hoek kijken. En dus sinds die tijd kennen we elkaar. En we zitten allebei natuurlijk in hetzelfde vakgebied qua branche, qua automotive. Dus zo is de link gelegd met elkaar. Ja, en hoe zijn we dan gaan samenwerken met elkaar? Op een gegeven moment is er een gezamenlijke klant gekomen. Volvo Hoofdman in dit geval. Die zowel klant is bij CarCollect als bij Used Car Controller. En mede met hun coöperatie hebben we een gezamenlijke koppeling gemaakt, waardoor we het proces efficiënter maakten voor dit autobedrijf. Het is wel mooi dat Philippe het natuurlijk heeft over Volvo Hoofdman, want die daagt ons eigenlijk uit. Want ja, soms is het voor de markt best lastig om te zien van waar houdt CarCollect nou op en waar start Used Car Controller nou eigenlijk. Nou, eigenlijk is het heel eenvoudig uit te leggen. CarCollect pakt alle B2B handelstransacties eigenlijk voor zijn rekening. En wat wij doen is eigenlijk niks anders dan faciliteren dat autodatastromen bij ons dan vervolgens binnenkomen, zodat ze bij ons eigenlijk verder kunnen met het traject waarmee ze de auto particulier gaan verkopen, aan eindverbruikers gaan verkopen. Dus de klant, in dit geval dus Volvo Hoofdman, zei voor jullie luister voor het B2B deel gaan we in zee met CarCollect. Alleen we willen voor al het andere wat intern in ons bedrijf plaatsvindt rondom een gebruikte auto die we particulier gaan verkopen, daarvoor willen we Used Car Controller gebruiken. Ja, en daar zie je dan een match waarbij je eigenlijk niet of nauwelijks overlap hebt. Op abstract niveau werkt het inderdaad zo, maar hoe werkt het nu in de praktijk? Bedrijven taxeren met CarConnect. Dus de start van de taxatie vindt plaats in de CarCollect applicatie. In CarCollect, op het moment dat je daar een dossier hebt, krijgt hij een bepaalde status, nagelang de auto in het proces zit. Dat kan zijn gunnen, binnenmelden, etc. Vanuit Used Car Controller kunnen wij via instellingen per vestiging, dus per account, kunnen wij periodiek autodossiers gaan ophalen vanuit CarCollect vanaf een bepaalde status.
Het gaat zelfs nog zover dat we ook verschillende auto's kunnen ophalen. Dan kun je het hebben over auto's die intern zijn gegund, maar bijvoorbeeld ook de handelsauto's zelf. Dus je kunt ook alle auto's of een gedeelte van de auto's periodiek kunnen we voor je ophalen. Het voordeel is, in Used Car Controller staan exact de auto's voor jou klaar die je ook in Used Car Controller wilt hebben. Dat betekent je hebt geen dubbele invoer, dus je bespaart tijd en dus een efficiënter proces. De samenwerking zorgt voor een win-win-win situatie. Dus niet alleen Go Remarketing wint eraan, niet alleen Carcollect, maar de grootste win zit hem in de gezamenlijke klanten die gebruik maken van onze samenwerking en van onze koppeling. Denk hierbij aan Volvo dealers, Suzuki dealers, Mitsubishi dealers, Toyota dealers. Dus wil jij weten hoe de koppeling werkt of wat wij gezamenlijk voor jou kunnen betekenen, hoeveel jij een referentie hebben? Neem contact met ons op en we brengen je in contact met de juiste persoon.